Hallo. Oh, nog meer? Ja. Oh nee. Bedankt, alsof. Nogmaals. Rustig. Zeg alsjeblieft dat ze niet voor mij zijn. Nee, ze zijn voor mij, al die bloemen. Ze zijn duidelijk allemaal voor jou. Lees het kaartje maar. Ik omhels je met elk van deze bloemen. Ik mis je, Marco. Doe me een lol en praat met hem alsjeblieft, want ik krijg er geen lucht meer. Ik wil niet met hem praten. Je moet met hem praten. Ik wil niet met hem praten. Oh, hij belt ook op. Kom op, opnemen. Ik wil niet. Neem me niet op. Oké, dan doe ik het. Oh. Hallo, Marco? Marco, ja. Nee, Violetta. Ja, ze staat tegenover me en we hadden het toevallig net over je. Ze wil je heel graag spreken, dus ik geef haar even ook. Praat met hem. Praat met hem. Ik wil niet met je praten. Het kan me niet schelen wat je te zeggen hebt. Ik wil het niet meer horen. Ja? Dus stop met je sms'jes, mails. En verder wil ik niet één tulp of roos meer, omdat echt onze kamer is compleet overwoekerd. Ik krijg geen adem meer. Man, ik voel me net als jij. Als ik niet bij jou ben, heb ik het gevoel dat ik steek. Ik mis je zo erg. Van, ik wil bij jou zijn en ik weet wat jij... Jij weet niet wat ik wil. Want ik baal van je berichtjes, je bloemen en je... Tegen mij kun je niet liegen. Je vindt die bloemen leuk en daardoor ben ik een beetje bij je. Laat me niet met rust. Geef nou toe dat je mist, Fran. Als hij je koud liet, zou je niet zo boos zijn. Ik ben niet boos en ik wil er niet over praten. Niet blijven ontkennen wat je voelt. Toevallig kan ik tegen jou hetzelfde zeggen. In plaats van mij te vertellen wat ik moet voelen, kun je beter eerlijk zeggen wat jij voelt voor weet ik veel wie. Ik weet niet hoe je daarna weer bij komt. En reageer je slechte humeur niet af op mij, want het enige wat ik wil is jou helpen.